Dit programma is mede mogelijk gemaakt door T-Tru, Mobiliteitswereld, Turlinger, Bohaco, D&D Verhuur, Timmermans Carnavalsartikelen en NVM Limburg. Een hele goeie morgen. Het is vandaag de ene laatste dag van de Gouden Sambafoon. Dus vandaag en morgen nog om kans te maken op €1111. Je zult misschien denken, waar is de zware mannenstem van Riel gebleven? Nou, zoals je misschien gisteren metgekregen, neem ik het vandaag van hem over. Ik ben Janine zijn collega en ik ben vandaag de verslaggever van de Sambafoon. De hints van vandaag worden modellen en heilige maagd. Modellen zo misschien kunnen duiden op onze... Oh mijn god, daar kunnen we van alles aan. Ik ga er eens even naartoe rennen. Met 3 man sterk. 3 heren. Je zit er. Waar kom je vandaan? Postert. Alle 3 van Postert. Ja, de wagen inbouwen. Nou, kom snel naar Twan. Want je moet het codewoord moet je aan hem afgeven. Ja, pak het, cool. Hey, wat doen we dan? Weet je het codewoord niet? Nee, dat is lekker of niet? Nee, je heet via de socials. Kom maar naar Twan. Kom het maar zeggen. Zeg het codewoord maar. Dansmachine. Nou, je hebt de sleutel gekregen. Nu moet je er snel terugrennen naar de tafels. Dan komt nog iemand aan. Wat is die naam? Thijs. Nee, en de rest van? Van Berg. Van Berg. Wat is het codewoord? Er gaat nog een sleutel. Ik heb nog een sleutel. Ik heb nog iemand aan. Je hoort bijeen. Je komt snel naar de tafels. De 3 man rennen vanoet naar de tafels. Dat is flink op meneer rennen vandaag. Kom maar, we zullen naar rijden. Goed meer. Kijk goed welke sleutel op welke kistje past. Die is al in de oven. Hier mogen even een beetje afstand houden dat er gelijk kunt gaan puzzelen. Hier is nog een mis. Pas de sleutel, ja, hier is nog een kistje open. De puzzelstukken gewoon eruit. Oh, dan vult jij het op de grond. Best tegen een beetje een goede puzzel. Ja. Oh jee, dat gaat nog gaan weren. Kind ze al gaat zijn op de puzzel. Ja, inderdaad. En hier loopt het hier af, deze. Daar komt nog iemand aangerend. Met in de sleutel. Goeiedag. Beetje goed adem. Kijk dit. Kijk snel waar de sleutel op past. Wie heeft het? Rian, de bus van? Weert. Van Weert. Maak hem sneller. Ja, hier gaat nog een kistje open. Snel alle puzzelstukken eruit. Jongens, let erop. Er passen 16 stukken op de tafel. Maar er zitten 20 in de doos. Dat hield in. Weert past er niet tussen.
Ja, hier gaat het al best wel goed. 3 toffers zijn gevuld. Er is toch ruimte voor 2 lui hier om te puzzelen. Kom, zo moet je dit zijn niet. Daar loopt Emis. Ik zou een beetje rennen. Hey, er komen nog 2 dames aangerend. Over het graan. Och, voor gisteren, je zit er weer. En je zei het, vandaag 7. Wat wordt je naam nog? Melanie. Melanie. En de hoort van hier. Kom, we gaan even een stuk sprinten. Je hebt het nog gevonden. Je hebt er een sprong. Ja. Dat is goed. Ik ben aan het afleiden natuurlijk. Alle concentratie. Odo. Die het al afgegeven. En we rennen snel. Vind ik zelf ook wel fijn. Kijken. Wie met de andere puzzel leert, hè? Ja, dat is puzzel. Dit is puzzel. Deze puzzel die komt echt uit. Ik vind het. 4 toffels. 2 gevuld. De 4e keer surf nu opengemaakt. Wat was eerst? Kom, Mel. Doe best op de helft. Doe step goes. Hoe is Tine naam? Tanik. Daniek? Ja. Doe best van. Meer het eind. En wie hebt ze nog gevonden? Ja, op zoek goed kijken wel dat helemaal. Kom joh! Hoe is Tine inside information? Ja, Ja, heel goed. Ik doe ondertussen even een sjaal af. Ik ga Dan gaan we eens kijken. Lukt het een beetje? Nee. Nee, dat was geen puzzel meer, hè? Ja, ik had nog een beetje vast. Oké, ik ga niks zeggen, maar goed bezig in ieder geval. Wie is het betegen? Och, toe is. Ja, dat is een goed puzzelen. Dat is wel eens keer. Maar zelfs onder stress, hè? Zelfs onder stress. Ze was rustig liever, hè? En hier is nog één stem. Correct, is er goed? Ja, René, Ik heb het nog! Dan gaan we snel naar het plan. dat is ook Wat is goed. die nou? Dat is ook goed. Thijs! Oh shit! Jongens, dit is veel te snel. Het spel is te vroeg. Oh, dit is te snel. Thijs! Ik kom eraan. Ik ben net zo snel. Thijs, genadehoog. Zo. God, maar ja. Mocht ze één antwoord geven. Is het niet goed, dan moest ze gaan truc. De vraag is. Heel spannend, hè? Welk nummer staat op het blaadje van diegene die middag in de optocht? 72. Is dat goed? Het kuffertje gaat open. Doe best de winnaar. Wat is er maar van? Ik heb weer meer geschreeuwd gekregen. Omkomen. Ik heb hier allemaal op orde moeten komen. Ja, ik dacht dat je nu zakte me aan, maar het wordt geer. Dus Nee, dat zijn weer allemaal. We zijn met een aantal man sterk. Oh, chic. Wie wilt dat? Ja, blie. Ja? Echt heel vet, ja. Wie hebt dat gevonden? Nou, we dachten eerst aan Maria Hoop. Het tweede dat Maria leek. En toen dachten we, hier ligt het modellenvliegtuig. Correct. Toen zogen we het asfalt en gaat van die rode-witte strepen. Toen zijn we snel naar de voorkant gereden. En toen hadden de poort op en toen moest ik rennen. We hoorden al dat er heel veel lui aan de poort stingen, dus toen was daar één van. Ja, Maar een paar rondjes gereden zo hier. vanaf je laatste stinker. Ja, 12 uur gaat. Nou, op zich. Nou. Maar
Wat ga je er mee doen? Ja, goed, besteden met carnaval denk ik, ja. En hoe aan? Ja, ga te drinken met vrienden. Wat drinken? Ja, een pilsje misschien, of 2 of 3. Dat is ook al heel goed. Nee, ja, van harte gefeliciteerd. Ja, ik wou die eigenlijk de sambafoon geven, maar ik ben eigenlijk ook benieuwd naar de verlezers. Zullen we eens even metlopen daarachter? Goed, maar niet rennen, hè. Nee, we kunnen even lopen. Nee, ik ga gewoon ondertussen nog even vragen stellen. Maar modellen, dat hij natuurlijk ook kunnen wijzen op onze knappe bewaker. Oh, natuurlijk. Ja, dat niet in de gracht, maar dat... Jazeker. Ik moet nog even op adem komen. Ja. Even nodig heb dan. Ja, dat snap ik graag. Ik heb het zelf ook. En dan ga je toch harder rennen dan net zijn eigen kind. Ook in hier, dat heeft zeker geholpen. Ja. Ja, dat gaat niet naar me. We gaan eens even naar de lui die het net niet zijn geboren. Dat klopt, ja. En alsnog is het gewoon. Ja, vrij moeilijk die puzzel. Ja? Ja. Nou, we staan hier met een aantal man bijeen. En volgens mij hebben we er hier tekort te pakken. Dus we gaan eens even kijken wie het hier met Lu gesteld is. Goeiedag. Hallo. Hij heeft hem gewonnen? Ja. Onze Thijs, hij heeft gewonnen. Ja, goed gedaan. Nou, heel sportief. Ja, dat wordt op dit circuit, ja, sportief. Ja, heel mooi. En wie wilt dit nu? Alweer niet? Ja, gisteren echt derde laat en De achtste. derde keer op locatie. Derde keer op locatie. Tweede keer op puzzel, jongens. Oh, het is nog niet te geloven. Meer te Wij geven. moeten lukken. Maak hem op lukken. We gaan wel even. We hebben nog één kans, nog één dag. Kim Schot. Kei leuk. Ja, super leuk dat we hier mee mogen doen. Ja, Hoe zijn ze dan in de Ik hoop gracht? dat je morgen goed wil zijn. zeker. Wij gaan nog wel. Coördinaten allemaal ons Ja, ja, de andere teams staan verspreid over andere delen. En dan, Ja. ja. Zo, de muziek. Gewoon eens even hier kijken. Goeiedag. Wie is het met Ruggie? Shit. Teleurgesteld. Ja, dat is wel. En wie vond je het gewoon zo? Op zich zo ging het goed. We hebben hij Björn weer gepuzzeld. Ja, dat was niet zo'n sterke punt. Scannen laten doen dan. Ja, we, Van het rennen. Ja, we moesten denk ik een trucje verwachten. Dat werd niet meer. Dus laat hem maar altijd de meeste conditie. Maar dat is niet gelukt. Nou ja, nou, misschien heb je morgen wel heel geluk. Morgen staan we nog voor één keer ergens in Limburg verspreid. Dus kan je daar weer mee doen? ja, als we het langs zien komen, denk ik wel. Dus dan, Heel goed. Nou, ik zou zeggen heel veel succes en misschien nog tot morgen. Dankjewel, we gaan eens even verder. Geer heeft ook metgedaan of niet? Doe hij eens gepuzzeld. Wat vond je ervan? Wie ging het? Nou ja, in eerste instantie dacht ik, wat is het voor een puzzel? Maar ja, rustig blijven en dan leg ze hem al in elkaar. Dus ja, net eigenlijk te laat, want ja, het is ook met humor betwan, maar diegene was nog net vuur, dus ja, helaas. Ja, helaas. Nou, ik merkte dat hij een beetje van kan niet tegen mij, van me niet lastig of verder al met. Veel om mij, maar ik ben niet zo heel makkelijk in het 2 dingen tegelijk doen. Nee, dat klopt. Multitasken is niet een ding. Dat is niet helemaal mijn ding, nee. Dus Helaas, helaas. Even kijken, we hebben er nog niet meer gehad. We hebben er meer met gedaan. Volgens mij gewoon op tijd. Heb je hem van u met gedaan? Nee, ik wil even niet. Sorry, we hebben er zoveel lui met gedaan. Ik weet even niet meer dat ik het gewoon al aangelopen en zo niet te lang met stevenen. Onze winnaar. Ja, wel wij. Ja, dat geloof ik wel, ja. Onze winnaar. Dat komt er. De gouden Ik sambafoon. ben weer op om, dus... Heel goed, heel goed. Normaal motiveren naar hun te lopen, maar in dit geval komen ze fijn naar ons. Dat is wel een privilege. Dat is fijn, ja. Nou, dan stel ik voor Twan, mogen ze hem overhandigen aan onze winnaar. En wie vindt het? Ja, zeker! Applausje! Dat is wel klaar, hè? Ja, dat is wel, ja. Maar dat is hem niet laten vallen. Nee. Dat is al vaker gebeurd, maar ja, Lou is de winnaar van de 1111 euro vaste laadbestuurgoed. Morgen is de laatste dag dat ze met kunnen doen aan de gouden sambafoon. Dus ik zou zeggen... Oeh, ik ben nog steeds niet op de arm.
volg vooral onze socials. Ga ook naar l1.nl/sambafoon. Facebook komt alles voorbij, de hints en het codewoord. Dus ik zou zeggen, probeer het vooral nog een keer. En we gaan dus even vieren. Ja, we gaan het doen. Gefeliciteerd. Dankjewel. Wat zo, top neurig hè? Ging er ook wel in. Dat heb je vuur als fucking langzaam riem. Dat busje is ik zodat dat de puntje wel een ramboos op. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door T-Tru, Mobiliteitswereld, Turlinger, Bohaco, D&D Verhuur, Timmermans Carnavalsartikelen en NVM Limburg.